Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag Marielle van der Heijden van Smeets Uitvaartverzorging. Marielle, dankjewel dat we hier mogen zijn. Ja, leuk voor je komst. Dankjewel. Hey, we beginnen met een paar korte keuzes die je zo snel mogelijk moet beantwoorden. Ja, Je werk of een familiebezoek? mijn werk. Je werk. Een kerkhof of een natuurbegraafplaats? Natuurbegraafplaats. Oké. En live muziek of cd? Nu moet ik uitkijken wat ik zeg. Live. Live. En begeleiding van een uitvaart, dus het proces ernaartoe of de uitvaart zelf? De begeleiding. Oké, mooi. Komen we dadelijk op terug. Ja. We zitten hier op een prachtige plek. Vertel eens, waarom zitten we hier? Ja, dit heeft de laatste 3 jaar mijn leven beheerst, zeg maar. Volgende maand, 4 jaar geleden, heb ik de keuze gemaakt om iets anders te gaan doen. Ik werkte bij een horeca-uitzendbureau, 10 jaar op dat moment. En was eigenlijk op een punt in mijn leven aanbeland dat ik dacht, ja oké, en nu? Is dit het dan? Wat wil ik hier nu mee? En besloot eigenlijk dat ik een andere richting op wilde, maar ik wist nog niet welke. En tegelijkertijd was ik Roger, mijn stiefvader, eigenlijk al een paar maanden begeleiden in ja, wat wil je nou met de zaak? Want hij heeft zelf geen kinderen. Hoe ga je zorgen voor opvolging binnen het bedrijf? Wil je het ooit verkopen? Hoe moet dat proces uitzien? En omdat we eigenlijk heel toevallig tegelijkertijd richting een ander punt in ons leven aan het gaan waren, kwam dat samen. En hebben we besloten om in elk geval te proberen, want je weet natuurlijk nooit hoe het echt uitpakt, om in elk geval te proberen om daarin samen te werken. En heb ik besloten om bij Smeets Uitvaartverzorging in dienst te gaan. Wauw. Ja. Had je van tevoren ooit erover nagedacht dat dit zou kunnen gebeuren? Nee, nooit. Je komt natuurlijk uit een heel andere business en je stapt hierin en dat lijkt me toch wel in het begin heftig. Ja. Ja, is het ook. Het is ook heftig. Alleen het is heel veel... Mensen vragen me het over, ja, maar dan heb je de hele dag te maken met verdriet. En je hebt de hele dag te maken met mensen die zitten te huilen. En je hebt de hele dag te maken met overledenen. En ja, in basis is dat ook zo. Er is heel veel verdriet. We hebben veel te maken met overledenen. Alleen waar het in kern om draait, wat wij doen, is het begeleiden en helpen van nabestaanden. Daarom dat je daar net ook voor koos. Precies. Ja. Hè? Natuurlijk werk je naar een moment toe. En het moment van de uitvaart is enorm belangrijk. Want dat is op het moment dat alles samenkomt wat je in dat hele voortraject met mensen besproken hebt. Kijk, het is niet meer de wereld zoals die misschien 30 jaar geleden was, waarin de begrafenisondernemer naar je toe kwam en zei, nou, gecondoleerd, dan is de uitvaart, zo gaan we het doen. Hè? Even heel gechargeerd gezegd. Dat is klaar, daar is deze wereld, dat is niet meer van deze tijd. Maar het is wel aan onze taak om eigenlijk de wensen die mensen hebben, maar waarvan ze niet weten dat het kan, om die naar boven te krijgen en daar een hele mooie compilatie van te maken, zodat dat allemaal op de dag van de uitvaart samenkomt. En dan is dat begeleidingstraject en hoe jij klikt met mensen en hoe je met elkaar omgaat en de dienstverlening en service en gastvrijheid die je hen biedt, de manier waarop je met elkaar in die eigenlijk maar hele korte periode omgaat, ja, dat is waar het allemaal om draait. Ja, want het is natuurlijk ook zo dat nu heel vaak de overledene al heeft meegedacht aan hoe het plaatje gaat uitzien. Ja, steeds meer, gelukkig. Ja. Want dat maakt het voor nabestaanden ook veel makkelijker om bepaalde keuzes niet meer te hoeven maken, want die zijn al voor ze gemaakt. Ja. En wat we natuurlijk niet moeten vergeten is dat natuurlijk zijn de wensen van degene die is overleden enorm belangrijk, maar de nabestaanden moeten ermee door. En de nabestaanden moeten op een bepaalde manier afscheid nemen, op een manier dat het voor hun ook een plekje kan krijgen. Rouwverwerking. Het is echt een stukje rouwverwerking. Hè? Zoals ik zeg, het is elke dag weer een stapje wat je neemt. Alles wat wij doen heeft een bepaalde betekenis, heeft een bepaalde stap en langzaam gaan we naar dat laatste moment. En dat laatste moment is een stap, maar daarna is de allerlaatste stap. Daarna moeten zij ermee door.
Het lijkt me ook dat er hele heftige momenten zijn en dat je die niet mee naar huis neemt. Dus de ervaringen die je opdoet. Ja, ergens neem je het altijd mee. Het is alleen op een bepaalde manier, ik wil niet zeggen het went ook, want dat soort dingen wennen nooit. Maar je leert dat wel op een bepaalde manier een plek geven. Ja. Dus zeker op het moment dat je daarmee bezig bent, dat je in zo'n begeleidingstraject zit, is dat enorm heftig. En is dat ook heel moeilijk om niet mee naar huis te nemen. Maar ervaring leert wel dat ook dat maar op een bepaalde manier meegaat. Mooi. Je leert letterlijk dat voor jezelf voor dat moment in elk geval even uit te schakelen. Wat is het mooie aan jouw werk? Ja, het mooie aan mijn werk. Ik vind het voor mijzelf heel mooi als daadwerkelijk alles, zoals we dat in die dagen daarvoor besproken hadden, en daar kunnen hele specifieke wensen in zitten, daar kunnen technische uitdagingen in zitten, noem het maar. Dat zijn zoveel verschillende componenten die besproken worden. Als die samenkomen en dat gaat helemaal zoals we dat bedacht en gepland hadden, daar kan ik wel heel gelukkig van worden. Hoe is het bedrijf met de komst van jou veranderd? Ik denk van voor tot achter. Ik denk dat alles is veranderd. Nee, het is natuurlijk, er stond een enorm goede basis. Hè. We hadden een hele sterke naam en een bekende naam hier in de omgeving. Maar als er heel lang eenzelfde persoon aan het roer staat, als er heel lang dezelfde medewerkers in een bedrijf zitten, dan ontstaat een stukje bedrijfsblindheid. Dat is hier ook gebeurd. En dat heeft natuurlijk wel wat moeite gekost. En we maken er wel eens grapjes over, dat als ik zeg, jongens, ik zat te denken, dat zij gelijk zeggen, oh my god, er komt weer iets. Ja. Maar uiteindelijk 4 jaar later denk ik dat we enorm veel hebben bereikt. En dat we heel trots mogen zijn op wat er in die laatste 4 jaar is neergezet. En natuurlijk, we zitten in het Sterrenhuis. Dat was mijn allergrootste pijler. Op het moment dat wij vinden dat wij alles moeten kunnen bieden aan families, wat ze ook maar willen, binnen natuurlijk de grenzen van wat technisch mogelijk is, dan heb je daar ruimte voor nodig. Dat biedt net dat beetje extra. Het zorgt dat je eigenlijk op alle manieren de touwtjes in handen kunt hebben om precies te doen wat die familie wil. En daar hebben wij de laatste 3 jaar heel hard naartoe gewerkt om natuurlijk de manier waarop wij werken ook op af te stemmen. En dat is eigenlijk allemaal samengekomen met de opening dit jaar maart van het Sterrenhuis. Je doet het werk nu 4 jaar. Wat heb jij als persoon geleerd van je werk? Wat heb ik geleerd van mijn werk? Wat een moeilijke vraag. Ik denk dat ik van mijn werk geleerd heb dat in the end het allerbelangrijkste intermenselijk contact is. Voordat ik dit werk deed, zat ik natuurlijk met name op kantoor en je hebt e-mail en je hebt internet en dat is een soort van die mechanische wereld die natuurlijk enorm belangrijk is en je WhatsAppt even, maar het helpt allemaal bij aan net niet die klik met elkaar hebben. Ja. En ik denk dat wij veel aardiger naar elkaar kunnen zijn, veel toleranter, veel opener op het moment dat we elkaar zien. Ik denk wel dat ik, voordat ik dit werk deed, het intermenselijke onderschatte. Laat ik het zo zeggen. Ja. Oké, mooi. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Even zo op 1,5 meter. Super bedankt voor dit mooie gesprek.